Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Aruba, want Amnesty International heeft daar een rapport over gepresenteerd. Voor het eerst is gekeken naar de wijze waarop Aruba omgaat met de opvang van Venezolaanse vluchtelingen. We spraken daarover met Dagmar Oudshoorn, de directeur van Amnesty International Nederland. En we vroegen haar, er is al veel onderzoek gedaan naar Curaçao, er zijn veel kritische rapporten over verschenen. Is de situatie op Aruba anders? De situatie op Aruba is anders, in die zin dat Aruba het vluchtelingenverdrag heeft ondertekend. Ja. En dat wij dus onderzoek hebben gedaan of volgens de normen die Aruba zelf heeft ondertekend de procedure klopt en of mensen behandeld worden zoals het moet. En, wat is de conclusie? Dat er nog een heleboel aandachtspunten zijn. We hebben toch wel in de procedures veel hiaten gevonden, maar ze worden ook als ze aankomen gedetineerd. Dat is in principe de bedoeling niet, want daar zijn andere oplossingen voor. Mensen kunnen een meldplicht krijgen. Wat we zien is dat mensen worden opgepakt en gedetineerd. Wat we zien dat de voorlichting is niet op orde. Toegang tot artsen is niet op orde. De vredebewaring zelf is niet veilig en ongezond. Dus er zijn een heleboel aandachtspunten die we graag met de overheid van Aruba bespreken. En hoe gaat dat contact met de overheid? Nou, ik moet echt zeggen, ze hebben ons heel erg goed gefaciliteerd. Er is een ambtenaar verantwoordelijk voor dit dossier. Die heeft ons gefaciliteerd, dus die heeft gezorgd dat we afspraak kregen met diensten. Die heeft ervoor gezorgd dat we terecht konden in de vreemdelingendetentie. Dat we mochten spreken, dus ze hebben ons echt heel goed gefaciliteerd. En dat is heel erg prettig. Dat had in Curaçao wat meer voeten in de aarde. Ja, tot op de dag van vandaag is dat complex. Later vroegen we haar ook wat de grootste zorg is van Amnesty. En dat is toch dat illegaal, volgens hen, opsluiten van vluchtelingen. Dat moet niet zomaar gebeuren. Er zijn andere manieren voor, al dus Oudshoorn. In de kern worden alle mensen die irregulier binnenkomen, dus niet legaal of via bootjes binnenkomen, worden vastgezet. Ja. Nou, dat is sowieso iets waar dat is al de eerste tegen punt. is. Dat is het eerste punt. Ook worden vaak ouders en kinderen gescheiden. Mensen worden teruggestuurd. En voordat procedures zijn afgerond of voordat is gebleken dat ze niet veilig terug kunnen. En nu met de situatie in Venezuela sinds 28 juli is het helemaal zo dat Venezolanen niet teruggestuurd mogen worden volgens Amnesty. Als je de cijfers ziet uit het rapport, Aruba heeft een bevolking van iets minder dan 100.000. Er zouden 17.000 illegaal of ongedocumenteerde Venezolanen zitten. Kan Aruba dat wel aan? We erkennen dat het natuurlijk een groot probleem is voor eilanden die zo klein zijn om veel mensen op te vangen. Maar dat weerhoudt niet van dat de basis in principe op orde moet zijn. En dat is waar het in essentie om gaat.